Een hele goede morgen hier op de locatiekeuring bij Stal van de Kardiek in Sint-Johannesga. We keuren vandaag samen met collega's Jolande Slootjes, Willem Sonnema en aspirant jurylid Ellen van Gastel. We zijn begonnen met de hengstveulens. Als eerste in de baan catalogus nummer 3. Een veulen die goed in het rastype staat, die in de bouw iets opwaarts gebouwd mag zijn en ook in de bovenlijn op dit moment wat sterker kan zijn. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Achterbeen is wat sabelbenig en de voorbeenstand zou wat correcter mogen. Dit veulen waardeert zich enorm op in beweging. Die stapt actief met voldoende lichaamsgebruik. En in draf waardeert hij zich enorm op met een heel mooi voorbeengebruik. Veel tact, goede zelfhouding. En die draf maakt ook dat hij vandaag een eerste premie krijgt. The result of number 3, a colt. It's a good breed expression. In the conformation he could be stronger in the top line. And also the direction of the body could be a bit more uphill. The stances of the legs could be a bit better. He is towing in and the hind leg is sickle hocked. He has a very good movement, a regular walk, and especially the trot was very well, with a good balance, a good posture, nice use of the foreleg, and this makes that he deserves a first premium today.
Doet hij het? Voor de mensen die net zijn aangekomen, ook van harte welkom hier op de locatiekeuring bij Van de Kadiek. We zijn bezig met de rubriek hengstveulens en catalogus nummer 2 is nu in de baan. Het is een langgelijnd veulen. Een veulen met een goede romprichting, veel lengte in het lijf, ruim voldoende rasuitstraling. Qua beenwerk zouden we de voorbeenstand en de achterbeenstand wat correcter willen zien. Ook weer een veulen die zich enorm opwaardeert in beweging. Een heel fijn stappend veulen, goed door het lijf, veel ruimte. En in de draf brengt het veulen zijn schoft mooi omhoog, toont veel balans, een hele mooie houding. Ook dit veulen krijgt een eerste premie. Result of number 2, a first premium.
die aan. En dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 1. Het is een voldoende ontwikkeld veulen, lang gelijnd. Een veulen die iets lang in het hoofd is. Een voldoende verticaal gestelde hals heeft. Een veulen die voldoende lengte in het lijf heeft. Die een goede kruisligging heeft. Die iets sterker zou mogen in de bovenlijn. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Achterbeen is een fractie sabelbenig. Veulen die zou in de stap wat meer ruimte en wat meer lichaamsgebruik mogen tonen. En in de draf heeft het veulen wat moeite met schakelen. Zou iets meer op het achterbeen mogen komen. Het achterbeen mag meer onder de massa gebracht worden. De veulen krijgt een tweede premie. Result of number 1, a second premium.
Ja. Dan hierbij merrieveulen catalogus nummer 4. Is een veulen die in zijn algemeenheid wat royaler ontwikkeld zou mogen zijn. Ook wat langer gelijnd zou mogen zijn. Veulen heeft ruim voldoende rasuitstraling, voldoende sprekend hoofd. In de bouw zouden we haar graag wat sterker zien in de bovenlijn. En ook zouden we het kruis graag wat minder hellend willen zien. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Staat achter al erg week gecoat. De stap heeft voldoende tact. Is iets gehaast. In draf is het veulen lichtvoetig. Maar zou het veulen met meer kracht het achterbeen onder de massa mogen plaatsen? Ze krijgt een derde premie. The result for number 4, a third premium.
We zijn begonnen met de eerste rubriek opnames in de baan catalogus nummer 5, 6-jarige Veulenboek Merrie. Merrie die in zijn totaliteit iets klassiek aandoet. Merrie die een goede schouderpartij heeft, die iets neerwaarts gebouwd is, voldoende sterke bovenlijn heeft, ook voldoende lengte in het kruis. Wat rasuitstraling betreft, voldoende rasuitstraling. We zouden de hoofd-halsverbinding graag iets lichter willen zien. Beenwerk zou meer kwaliteit mogen uitstralen en het achterbeen is ook erg recht gesteld. Paard stapt goed, met voldoende tact en voldoende ruimte. In draf toont de merrie voldoende tact en ruimte, maar zou daarbij meer souplesse mogen tonen. De merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Result of number 5. She is accepted in the studbook today.
Hallo. Hallo. Mag je uit? Ja, de uitslag van de eerste groep opnames. We hebben hier 3 merries gekeurd en de nummers 6 en 8 zijn opgenomen in het stamboek. U heeft kunnen zien dat catalogus nummer 6 nog een poosje heeft rondgestapt. Nummer 6 heeft een goed ABFP-resultaat met een 6 op stap en een 8,5 op draf. Alleen de voorwaarde om deze cijfers mee te kunnen nemen is dat ze aan de hand wel regelmatig zijn. En helaas was de merrie niet regelmatig in stap. Dus daarom opgenomen in het stamboek. Wel premiewaardig is catalogus nummer 8. Dat is een grootramige merrie. Die iets luxer in de voorhand zou mogen zijn. Merrie heeft een voldoende bovenlijn. Merrie heeft goede standen, beenstanden en voldoende kwaliteit beenwerk. De merrie stapt met voldoende tact en ruimte. Laat in draf veel ruimte zien en veel tact. Heeft ook een testresultaat met een 6,5 op stap en een 9 op draf. En dit maakt dat deze merrie vandaag opgenomen wordt in het stamboek en ster wordt verklaard met een tweede premie. Gefeliciteerd. Result of this group. There were 3 full book mares. The numbers 5 and 6 are accepted in the stud book. And number 8 is declared star with the second premium. Nog even een kleine correctie. Opgenomen in het stamboek zijn de catalogus nummers 5 en 6. En ster met een tweede premie, catalogus nummer 8. En catalogus nummer 7 was afwezig.
Goedje, braaf. Oh, godverdomme. Oh, jezus.
Ja, dan hierbij de uitslag voor catalogus nummer 12. Merrie van 1,60 meter. Merrie met veel rasuitstraling, een heel edel hoofd, veel behang. Merrie die ook een correcte bouw heeft, goed in verhouding, voldoende sterke bovenlijn. In het beenwerk zien we ongelijkheid in de voorbenen. Hè, de hoeven die kunnen gelijker zijn en ook de kootstand kan gelijker zijn. Ook zouden we graag wat meer kwaliteit in de spronggewrichten zien. De stap is afgepast en in draf zouden we meer gedragenheid en meer regelmaat willen zien. De merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Result of number 12, accepted in the studbook.
In deze tweede groep, nu 3-jarige veulenboekmerries, hebben we 4 paarden gekeurd. Nummer 10 wordt in rubriek 6D gekeurd. En opgenomen in het stamboek zijn de catalogus nummers 12 en 13. We hebben 13 nog even mee laten stappen om te kijken of de stap zou verbeteren. Maar dat was niet het geval, vandaar dat de merrie ook de baan heeft verlaten en opgenomen is in het stamboek. 2 paarden die premiewaardig zijn. Te beginnen met catalogus nummer 11. Een hele jeugdige, behendige merrie. Die wat meer neklengte zou mogen hebben. Voldoende edel is in het hoofd. Ook een voldoende lange verticaal gestelde hals. Evenredig gebouwd met een goede bovenlijn. Paard heeft hard beenwerk. Paard in stap zou hij meer gelijkheid van passen mogen laten zien. Daar heeft hij een 5,5 voor gekregen. De draf daarentegen is lichtvoetig. Kan goed schakelen. Heeft een goed gebruik van het achterbeen. Veel buiging daarin. En dit paard wordt vandaag dan ook opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. En op kop geplaatst in deze rubriek catalogus nummer 9. Een merrie met zeer veel uitstraling. Een fraai hoofd, veel behang, mooie halsvorm. Een hoogbenige merrie met een goede bovenlijn, veel lengte, een opwaartse lichaamsbouw. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, royale hoeven. Merrie die stapt actief, sluit goed aan. In draf toont de merrie een goed achterbeengebruik, voldoende schakelend vermogen. Zou iets meer ruggebruik mogen tonen. Al met al wordt deze merrie opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een eerste premie. Gefeliciteerd. The results of this group, numbers 12 and 13 are accepted in the stud book. Number 11 is included and declared star with the second premium. The walk was could be more regular, but the trot was very well, and also the conformation of the horse was very well. And number 9 is accepted in the stud book and declared star with the first premium. And number 10 is in the fourth group today.
Toen ze al mij te moeten best.
We zijn begonnen met de tweede groep 3-jarigen. Catalogus nummer 14 is een jeugdige merrie die een iets lang hoofd heeft, wel voldoende behang heeft. Een merrie met een strakke bovenlijn en dat zie je ook wel een beetje terug in beweging. Het kruis is lang, maar zou minder hellend mogen zijn. Beenwerk. Merrie is vooral erg week gecoat. Ook zouden we graag meer kwaliteit en gelijkheid in de sprongen willen zien. De stap zou meer lichaamsgebruik mogen tonen en soms zijn de pas ook wat ongelijk. In draf toont de merrie voldoende tact en ruimte, maar zou meer kracht, meer oprichting, meer ruggebruik mogen laten zien. De merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Result of number 14. She is accepted in the studbook today.
beste van hun lichting zijn aan ver. Daar komt het meestal een beetje terecht.
Catalogus nummer 18 heeft een voldoende edel hoofd. Mag even hier voorop gesteld worden? Alsjeblieft. Is een merrie met een voldoende edel hoofd. Merrie die zwaar is in de hoofd-halsverbinding. En ook de hals zou wat lichter qua massa kunnen zijn. De merrie doet enigszins beknopt aan. Is evenredig gebouwd. Zou sterker in de rug mogen zijn. Kruis heeft een goede ligging. In het beenwerk zouden we de merrie graag minder week gecoacht zien. De stap heeft voldoende tact. In draf heeft de merrie een hoog ritme en zou wat meer oprichting mogen laten zien. Ze wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Result of number 18. She is accepted in the studbook. Jazeker, dat die goal goed staat. Die zit er één bij. Meer vooruit stappen, Richard. Meer rond die aan het in. In deze rubriek 5 merries gekeurd. En nummers 14 en 18 zijn opgenomen in het stamboek. En deze paarden die hier in de baan zijn, 15, 16, 17, zijn allen premiewaardig. Te beginnen met catalogus nummer 17. Is een merrie met een voldoende edel hoofd. Merrie met een iets horizontaal gestelde hals. En zou ook wat meer neklengte mogen hebben. Merrie heeft een goede bovenlijn. Is iets naar voren gebouwd. Voldoende kruisligging. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De hoeven zouden iets royaler mogen. En ook de voorbeenstand van het rechter voorbeen zou correcter mogen. Merrie waardeert zich op in beweging. Stapt goed. Sluit goed aan. Voldoende lichaamsgebruik. In draf toont de merrie een krachtig achterbeengebruik. Ze zou hierbij het voorbeen wat meer mogen uitleggen. Iets meer oprichting mogen tonen. Maar wel voldoende om vandaag ster te worden verklaard met een tweede premie.
Dan gaan we naar catalogus nummer 16. Dat is een hele fraaie merrie met veel rasuitstraling waar we 9 op hebben gegeven. Ook een merrie die hoog scoort op de bouw. Een langgelijnde merrie met een sterke bovenlijn, goede kruisligging. Ook daar scoorde ze een 8,5. Merrie heeft voldoende droog beenwerk. Die zou in stap heeft ze voldoende tact en ruimte. Zou erbij iets meer buiging in de sprong mogen tonen. In draf heeft ze ook een voldoende krachtig achterbeen. Daarbij zou ze wat meer ruggebruik en gedragenheid mogen tonen. Vanwege het fraaie exterieur wordt deze merrie vandaag ster verklaard met een eerste premie. En dan eindigen we met nummer 15. Nummer 15 die moet qua exterieur misschien iets onderdoen voor nummer 16. Maar deze merrie die waardeert zich enorm op in beweging. Merrie die een voldoende edelhoofd heeft, ook wat meer neklengte zou mogen hebben. Voldoende sterke bovenlijn heeft, royale schouderpartij. Merrie die actief stapt, gretig is in de stap, voldoende buiging in het achterbeen toont. In draf een heel mooi voorbeengebruik laat zien, mooi op eigen benen loopt, veel schakelend vermogen, veel balans in de wendingen. En vanwege de beweging wordt deze merrie opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een eerste premie. The results of this group, accepted in the stud book numbers 14 and 18. The 3 mares here in the arena are all declared star. Number 17 with a second premium and numbers 15 and 16 with the first premium. Number 15 had excellent movements and number 16 had excellent breed expression and conformation.
klaar voor. Hè?
Catalogus nummer 22 is een merrie van 1,60 meter. Merrie met veel behang. Merrie die een fraaiere halsvorm zou mogen hebben. In de bouw zouden we de merrie graag wat evenrediger gebouwd zien en wat sterker in de verbindingen. Met name de aansluiting rug, lender en kruis kan sterker. Beenwerk zou iets meer kwaliteit mogen uitstralen en de voorbeenstand kan iets correcter. De stap is afgepast, zou wat meer ruimte mogen hebben. In draf heeft de merrie voldoende tact, maar zou ze wat meer draagvermogen kunnen laten zien. Ze wordt opgenomen in het stamboek. Result of number 22, she is accepted in the studbook. Nou,
In deze groep 4 merries gekeurd. Nummer 22 is opgenomen in het stamboek en helaas konden we nummer 20 niet opnemen. Deze 2 merries zijn premiewaardig. Te beginnen met catalogus nummer 21. Is een grootramige merrie die wat meer expressie in het hoofd zou mogen hebben. Ook wat meer luxe zou mogen uitstralen, wat meer behang zou mogen hebben. Het is een langgelijnde merrie met een voldoende sterke bovenlijn. Het kruis is wat hellend. Het is een hoogbenige merrie. De merrie is kort en stijl gecoat. Er zou iets meer kwaliteit in het beenwerk mogen tonen. De merrie stapt goed, resoluut. In draf zou de merrie iets meer door mogen treden met het achterbeen. En het voorbeen iets meer weg mogen zetten. Ze wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. En dan hebben we catalogus nummer 23. Merrie die ook wat edeler in het hoofd zou mogen zijn. Ook wat lichter hoofd-halsverbinding zou mogen hebben. Wat meer behang. Merrie beschikt over een goede bovenlijn en een goede kruisligging. Zou iets opwaartser gebouwd mogen zijn. Het achterbeen is vrij recht gesteld. En de voorbeenstand zou wat correcter mogen. Merrie waardeert zich op in beweging. Stapt goed en draaft voldoende opwaarts met een goed gebruik van het achterbeen. En met de beweging waardeert ze zich op. En ze wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een 2e premie. Gefeliciteerd. Results of this group. 4 mares. Number 22 is accepted in the stud book. Number 20 is not accepted because the walk was not sufficient. Number 21 is accepted with a 3rd premium. And number 23 is accepted and declared star with a 2nd premium because of the good movements. Ja? We lopen wat voor op het programma. Het is nu 11:15. We gaan pauzeren tot 11:15 en dan gaan we verder met de volgende rubriek. Dus tot over een half uur. We have a break now of 30 minutes.
De laatste groep 3-jarige veulenboekmerries, catalogus nummer 26, is een merrie die wat meer expressie in het hoofd zou mogen hebben, ook wat meer behang zou mogen hebben. De merrie heeft een voldoende sterke lendenpartij, maar zou iets sterker in de rug mogen. Het voorbeen is erg week gekoot. En het zou ook meer kwaliteit mogen uitstralen. Zowel in de stap als in de draf zouden we graag meer tact en regelmaat in de beweging zien. Hij wordt opgenomen in het stamboek. Dankjewel. Number 26 is accepted in the studbook.
Catalogus nummer 27 is een merrie die iets meer expressie in het hoofd zou mogen hebben. Die ook meer lengte in de hals mag hebben en een meer lichte hoofd-halsverbinding. Merrie is neerwaarts gebouwd, heeft een strakke bovenlijn. Kruisligging is voldoende. Als we naar het beenwerk kijken is hij erg hol in het voorbeen. En zowel voor als achter een beetje beervoetig. Dat is heel week gekoot en een gebroken voetas naar voren. In de beweging waardeert de merrie zich op. Merrie stapt goed, met veel ruimte en tact. In draf toont ze voldoende buiging in het achterbeen. Zou daarbij iets nog meer door mogen treden. De merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Result of number 27. She is accepted in the studbook.
Catalogus nummer 28 is een merrie met een sierlijke belijning, een voldoende sprekend hoofd, mooie halsvorm. Merrie die wat opwaartser gebouwd zou mogen zijn, voldoende sterke bovenlijn heeft, voldoende kruisligging, iets gerekt aandoet, ook opvallend goede schouderpartij. Merrie heeft royale hoeven, achterbeen is een beetje fractie sabelbenig en de voorbeenstand zou meer correct mogen. In de stap zouden de passen gelijkmatiger mogen zijn. In draf heeft de merrie voldoende zweefmoment, maar ze valt wat uit elkaar in de draf en zou het achterbeen wat meer onder de massa mogen plaatsen. De merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Result of number 28, accepted in the studbook. Yes. In deze laatste groep driejarige merries zijn de catalogus nummers 26, 27 en 28 opgenomen in het stamboek. En catalogus nummer 10 is teruggekomen voor primering. Catalogus nummer 10 is een langgelijnde, royaal ontwikkelde merrie. Die een voldoende sprekend hoofd heeft, die meer neklengte zou mogen hebben. En daardoor ook een lichtere hoofd-halsverbinding. Merrie die een goede bovenlijn heeft, goede kruisligging, iets neerwaarts gebouwd is. Merrie beschikt over een sabelbenig achterbeen, voldoende droog beenwerk. De stap heeft voldoende tact, maar is iets afgepast. In draf toont de merrie veel balans, veel tact, krachtig achterbeengebruik, veel functionaliteit in die draf. De merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Result of number 10, accepted in the studbook with a second premium and declared star.
Kijk bij deze. Hè?
zo. Goed zo.
Catalogus nummer 32 is een merrie die iets meer expressie in het hoofd zou mogen hebben. Een voldoende verticale halsrichting. Merrie die een royale schouderpartij heeft, voldoende sterk in de bovenlijn is. Merrie die wat beenwerk betreft iets correcter in de standen zou mogen zijn. Achterbeen is een fractie sabelbenig, voorbeen een fractie hol. De stap heeft, had voldoende takt. Later werd dat iets kwetsbaarder en de voorbeenstand van het linker voorbeen zou wat correcter mogen. In draf heeft de merrie veel knieactie, maar zou de merrie het achterbeen meer onder de massa mogen plaatsen en meer gedragenheid mogen tonen. De merrie stamboek niet geprimeerd vandaag. Result of number 32, no premium today.
Catalogus nummer 33 is een merrie met veel rasuitstraling, een edelhoofd, een opvallend lange hals, veel behang. Merries zouden we in bouw graag sterker zien in de bovenlijn en ook wat meer oprichting in de bouw. Beenwerk zou iets meer kwaliteit mogen laten zien. De stap die zou meer tak mogen tonen. In draf heeft de merrie voldoende zweefmoment, maar mag daarbij meer in verbinding blijven lopen. De merrie wordt vandaag niet geprimeerd. 33, no premium. Ja, in de rubriek graadverhoging 5 merries beoordeeld. Catalogus nummer 32 en 33 zijn niet geprimeerd. En de 3 paarden die hier aanwezig zijn, zijn allen premiewaardig. Catalogus nummer 31 is een jeugdige, evenredig gebouwde merrie. De merrie heeft een mooie halsvorm. Merrie is iets neerwaarts gebouwd, heeft een goede bovenlijn. Merrie die zou wat gelijker in de hoeven mogen. En de hoeven zouden ook wat royaler mogen. De stap is afgepast en wat stug. De draf is zeer sterk achterbeen. Een goede presentatie. De merrie krijgt een 3e premie. Voor sterverklaring zou de stap en het beenwerk meer toereikend moeten zijn.
Catalogus nummer 30 is een merrie met veel behang. Zou wat meer neklengte mogen hebben. Merrie heeft een stijlschouder, is wat arm bespierd over de bovenlijn, maar de bovenlijn is wel voldoende sterk. Het kruis is kort en wat hellend. Beenwerk zou iets meer kwaliteit mogen tonen. Merrie heeft een opvallend goede stap met veel ruimte en veel tact, veel lichaamsgebruik. Mooi vanuit het schouder gestapt. De linker voorbeenstand zou iets correcter mogen. In de draf toont de merrie voldoende zweefmoment, veel knieactie, voldoende opwaarts. Achterbeen zou iets meer onder de massa geplaatst mogen worden. De merrie wordt met name vanwege zijn uitstekende stap ster verklaard vandaag met een tweede premie. En dan catalogus nummer 29. Een hele fraaie merrie met veel rasuitstraling, sierlijke belijning, veel behang. Merrie die voldoende jeugd uitstraalt, een goede bovenlijn heeft, goede kruisligging, misschien iets neerwaarts gebouwd. De merrie heeft voldoende droog beenwerk. De merrie stapt taktmatig, zou erbij iets meer souplesse mogen laten zien. De rechter voorbeenstand en de linker achterbeenstand zou iets correcter mogen. In de draf toont de merrie veel houding. De draf is opwaarts. De merrie heeft weinig tempo nodig, loopt mooi op eigen benen. Ook deze merrie vandaag ster met een tweede premie. Gefeliciteerd. 5 studbook mares, numbers 32 and 33, no premium today. Number 31, a third premium. And the numbers 29 and 30 are declared star today with a second premium. Goed zo, braaf jongen. Hier blijven.
Yes. Tot slot nog 2 Veulenboekhengsten voor sterverklaring. Te beginnen met catalogus nummer 34. 4-jarige Veulenboekhengst. Veulenboekhengst met ruim voldoende rasuitstraling, voldoende edelhoofd. De hals is goed gevormd, maar iets aan de zware kant. De hengst is hoogbenig. Heeft een voldoende sterke bovenlijn, een kort en hellend kruis. In het beenwerk is hij sabelbenig en erg steil gekoot. In de stap zouden we graag meer tact willen zien. En ook het linker achterbeen moet correcter onder de massa worden geplaatst. In draf zou de hengst meer lichaamsgebruik mogen laten zien en mist hij op dit moment ook nog wat kracht. Hij wordt vandaag geen ster verklaard. Result of number 34, no star today.
Catalogus-nummer 35 is een hengst met een voldoende sprekend hoofd. Een mooie halsvorm wat bovenwelving betreft. Een aansprekende voorhand. Hengst zou in de romprichting wat opwaartser mogen zijn. Verder is het kruis hellend. Achterbeen is een fractie sabelbenig. Hengst is hoogbenig, maar iets kort in de rug. Zowel de stap als de draf waren voldoende, maar niet toereikend voor sterverklaring. Dus vandaag geen ster. Dit was het einde van de keuring. We hebben veel kwaliteit gezien. Ook een goede aanvoer, goede medewerking van iedereen. De ringmeester en de chipper en de meter. Bedankt voor uw aandacht hier. Bedankt de KADIK voor de goede zorgen. Bedankt collega's voor de vlotte en fijne samenwerking. En we zien jullie graag op een volgende locatiekeuring of via de livestream. Dankjewel.